Hallo allemaal en welkom bij deze gloednieuwe aflevering van Dit is geen podcast, Plugged In. Met vandaag een nieuw gezicht. Hallo, ik ben Teun. Dit is Teun en hij komt... BSN. Weet niet aan mijn hoofd. Hij zit er vandaag bij omdat hij groot fan is van Don Toliver. En we gaan luisteren naar Don Toliver's nieuwe album, Octane. Dus, we hebben nog niks van gehoord. Ja, Alleen de er zijn single. 2 singles uit. Kan je ons een Nee. beetje vertellen over Don Toliver? Een van de Teun, ja. Ja. Teun is groot fan. Wie is Don Toliver? Nou, ik weet dat hij uit Houston, Texas komt. Daar is hij ook begonnen. Hij had ook een liedje dat daar naartoe verwijst. Op het album Live of Don. Ik weet even niet uit mijn hoofd welk nummer dat is. Ja. Ja, hij heet volgens mij Caleb Zachary Toliver of zo. En De Don. Don van de Volgens mij van zijn opa, maar dat weet ik even niet zeker. Heet hij niet echt Don? Nee. Oh, dat weet ik ook niet. Grandpa Don. Zie je ook wanneer je Moon of zo kijkt, dan moet je bij de artiesten gaan. Ja. Waar zie je niet per se Don Toliver, maar Caleb Zachary Toliver of zo staan. Nou ja, oké. Nice. Ja, dus dit is zijn... Het is inderdaad Caleb Zachary Don Toliver. hoeveelste album is dit? Ik denk, je hebt dan Donny Womack, dat is een eerste, dat is een mixtape. Daar heb je Heaven or Hell, Ja. Life of a Don, Ja. Lost Sick, Hearts of Psycho. Ja, en dat dan is nu zijn 5e studioalbum. 6. Ja, 5. mixtape telt niet als Fix, studioalbum. oké, ja. Ik moet zeggen, Donny Womack is wel echt OG Don Toliver, maar het is wel echt een bijzonder, wel Zijn leuk. vijfde studioalbum. Ja. Dus Octane, 2 singles uit ATM en Tiramisu. Dus ik ben super benieuwd. Hier hebben we natuurlijk al naar geluisterd. Ik ben Ja. een DJ, I guess. Nee, ik ben een DJ. Nee, ik. Oké, Nee. ben oké, prima. Ik moet zeggen, ik vond Hearts of Psycho, dat was ook mijn introductie tot Don Toliver. Toen heeft Pepijn nog gezegd, ja, Joël, nieuw Don Toliver album. Ik kende Don nog niet echt heel goed. Dus Ik was toen echt heel hyped ook. Ja. Maar ik vind nu hem eigenlijk best wel ass. Maar we gaan luisteren Oh, naar Het album duurt gewoon 50 minuten. Ja, dat is 20 minuten. hebben jullie dat 10 aandacht? minuten lang dan. 18 tracks. Poppy. We zijn benieuwd. We gaan beginnen. Minuten langer dan Poppy. Track 1. E85. Nou, kom maar op. Dat was E85. Is dat een snelweg? Denk het wel. Ik denk het Hij wel, zei ook want on the highway. Hij heeft het wel Ja. over een highway ja, ik vond het inderdaad. een beetje een freaky nummer, maar ik moet wel denken dat het een R&B slash hip-hop Ik vond het, dit is echt een fucking vet nummer. Die, ik vond het de switch in één keer. ja. Ja. Hij doet die reverse drums op zeg maar, die drop. Dat is echt vet. Ja. Hij neemt ook die gitaar lekker mee vanuit Hearts of Psycho. Ja. Ook wel top. Ja, maar deze zat ook al in de trailer en toen dacht ik ook al van dit is wel echt een vet nummer. Ja, dat is echt wel... De E85 is een snelweg in Europa. Echt? Ja, Oh. geen idee. Spannend. De E85 loopt van Griekenland naar Litouanië. Oh, damn. Niet Ik weet zo'n- dat tour. Staat hij niet in Amerika of zo? Nee, want als ik E85 Highway... En Amerika, als je de Amerika achter zet? Amerika. Oh, nee. E85, dat is benzine. Oh, zo ja. Oké, ja. Oké. Euro 85. Maar is uit. Ozai, wat vind jij ervan? Ik... Niet zeggen, ja, vond ik wel grappig, want dat zeg ik altijd. Ja, ik vond het grappig. Nee, het is een intro track. Ik vond hem, daar zit op zich wel een leuke switch in. Op een gegeven moment, die vond ik wel vet. Ja. Maar, ja. Ik vond niet per se echt een intro-nummer of Jawel, zo. hij had voor mij wel intro vibes. Oké. Ja, vooral het begin, zeg maar. Ja. Zo Dat episch. was echt zo'n opbouw. Ja, dat moet ik wel. Ja, op zich snap je wel. Maar ik denk, Ja. het zou ook zomaar in het midden kunnen zitten. Ik moet Ja, zeggen- daarom. Ik had meer verwacht dat, oké, we gaan naar Body. Body. Ja, dit is een beetje een controversial. Ja, dat is tussen Timberlake. Dat was Body. Body, ja, oké. Ik ga eerlijk zijn, dit is wel echt fucking ass, man. Ja? Ja, Echt? ja. Vind ik wel Hij was al een beetje best simpel. Ik vond deze wel gaaf, maar het voelt wel... Ik vond het gaaf. Ik vond alleen de sample. awful fucking sample, bro. En dan gaat hij ineens... Kikken! Ja, dan moet denken aan het ene nummer. Ik weet niet of dat de bel van Yeet hebben gehoord ooit. Ja, heb ik wel Af- gehoord. Ja. Ja. Ja, dat is een beetje dit gevoel. Ik weet niet. Het was voelde een beetje off. Dan moet ik zeggen dat toen hij in één keer ging zingen. Ik vond het wel, Ja, ik dacht en van- ik vond het wel gaaf. Ik vond het Leuk wel zelf geprobeerd. vond het wel een gaaf nummer. Het deed me een beetje denken aan... je hebt dat nummer van...
No matter what you Oh. Ja. think about is you. Yeet to Nou, the ik vond het dus niet vreselijk. Ik snap wel dat mensen zeggen, nee, dat vind ik echt helemaal niks. Maar ik snap, ook, Ja, want wel, toen- ik toen snap jij ook wel de dat- mensen die zeggen dat het echt top is. Ik vond dit best oké. Nee, ik vond dit mid, man. Ja, jij liet mij dit horen. En toen dacht ik, oké, jeetje, maar... Hoe? Achteraf best prima, je gelijk. Ja, ik was wel een beetje sceptisch over dit nummer, want ik had inderdaad verschillende dingen gehoord. Maar What's het next? sample tussen We gaan... Wat sampled Justin Rock Timberlake, van ja. Justin Timberlake. We gaan naar Redden War. Oh ja, Rendezvous, hoor. de feature, deze... Heet het Rendezvous? Ja, Rendezvous. Rendezvous feature Yeet. Ja, dat was wel, ik Oké, heb go. hem goed. Ik heb wel goede dingen gehoord. Yeet feature. Ik weet niet wie dat is. Jeet. Nou, dat was... Rendezvous. Rendezvous. Zo. Rendezvous is een afspraakje. Ja, met Jeet. Ik vond het wel echt een Jeet Donald nummer. Hoezo? Ik vond het wel cool. Het klonk wel lekker. Hoezo? Ja, ik vind dat Ja, Yeet en gewoon. Don hebben sowieso meerdere collab-nummers. Ook op Hearthstone Psycho hebben ze een nummer. En ook daarvoor hebben ze... Ja, Two-Tone is de beste collab van. Ja, Two-Tone is wel echt heel goed. En dat is ook een hele goede EP, moet ik zeggen, van Yeet. Dat is de beste EP ooit, hoor. Ja, Oké. dat durf ik niet zeggen. Dat durf ik wel te zeggen. Maar ja, het is wel prima. Een beetje forgettable, maar wel prima of zo. Goed muziekje. Ja. Lekker muziekje. Ik, vond Ja, daar... ik had niet verwacht dat Yeet het intro had. Nee. Dus ik vond dat op de main Nee. Sowieso vind ik nog niet dat het echt een hele nieuwe sound is. Kijk, bij Hearthstone Psycho heeft hij echt iets anders dan geprobeerd. Ja, want Lovesick was daarvoor, dus Ja. inderdaad, ja. Toen al bezig waren, een gitaar. Even kijken wat Oh, zat die gitaar echt op 2 nummers of zo? Ik moet zeggen, Jawel, dat echt wel een beetje een Dat soort... vond ik niet. Vond ik echt... het was een stuk ruiger. Ja. Ja, er zat een motor op de cover en op 2 nummers zat een gitaar. Toen Ja, kwam dat was Ozai op een dag, Toren, dat is eigenlijk best wel een cool liedje. second hand. We gaan door naar het Oh, jij How kent am I met supposed to Rima. let you Dit is go? Rima. Nee, How am I supposed to let you go? dit is Rima. How am I supposed to let you walk away? Wel pijn. How am I supposed to let you go? You're all I ever wanted in my Ja, hoe heet dat? Hoe heet deze nou? Second hand. Second hand. Het voelt een beetje, het hele nummer alsof je aan het opbouwen was, want er kwam niet echt een drop of zo. Ja, het was echt wel wat hele rustiger. nummer inderdaad als een beetje opbouw. Ik vind het Ja. wel een andere soort Tom gemaakt. Ja. Ik Ja, vond, een ik vond het beetje zelf meer wel aan leuker. Lovesick denken. Ja, Ja, wie? Het is een meer, Lovesick. het is een heel ander sound dan dat je gewend Ja? bent. Ik vond het het duurde wat lang. Ja. Ja. Hij was het idee dat hij zomaar al 3 keer hetzelfde had gezongen Ja. en het dan gewoon nog een keer ging zingen. En hij is zo freaky, die Don, als je goed luistert. Ja, echt viezerik. Maar ja, het was een beetje... Dat eerste nummer. Echt een al, Ja. hij heeft wel meegekregen. Hij zei iets van, my favorite outfit is a see-through romper of zo, Ja, zei hij. Robert, Ja. Ziet je wel. Oh ja, Ja man. Ja, shit. oké. Oké. Tiramisu. Nou, heel even. Het was wel gewoon een beetje chill of zo. Het Ik was vond- wel leuk. Ja. Dit zou je... Oké, we hebben tiramisu en ETM. Ik Wel, stel voor dat we die allebei door laten spelen. Ik vind het wel een clubnummer. Ja. Ik stel voor dat we tiramisu en ETM gewoon laten doorspelen. Ja, gaan we daar allebei over de... We zijn singles, dus laten we achter elkaar aanspelen. Ja, deze hebben we al behandeld. Tiramisu niet en ETM. Maar ETM is wel echt de betere track. Ik vind ETM wel leuk. Ik vond Nu dat ik hem nog een keer gehoord heb. House to, wel house leuk. to. Ja. Tiramisu is ook wel banger, maar Ja. ETM is wel echt Song of a Lifetime. Tiramisu is lekker. Maar Ik vind tiramisu dus niet zo lekker. Ja, maar jij houdt ook niet van koffie. Nee, mijn koffie is echt vies. Maar toen had jij een keer gemaakt met sinaasappelsap. Ja, ik heb een keer... Die is wel lekker. Dat had jij ook gehad toen. Toen had je groene scheid, toch? Of zo? Oh ja. Oh, Bro had mij... Mag ik dit dan alsjeblieft uitknippen? Nee, dit is juist een leuk verhaal even een leuk verhaal voor de podcast. Dus we hadden... short of zo. Dit wordt een short. Dit wordt een short. Ja, maar dat is niet muziek gerelateerd. wordt een short. Voor Joel's... Wil je dat Hallo, dit op laat me internet Ja, gaat? boeit mij echt helemaal niks. Voor Joel's feest hadden we tiramisu gemaakt. En dan had ik hem geholpen. En we wouden hem rood maken. Dus hadden we kleurstof. Een rode kleurstof ging erin. Maar ik zei, Joel, is toch grappig als ik gewoon even groen water ga drinken. Dus ik ging groen water drinken. Of blauw of zo. Ja, En ik zit die dag daarna... kleurstof erin gedaan. Ja. Ja, ik zit die dag daarna op het toilet. En mijn scheid is groen. Yusu, ik dacht dat ik een gans werd. Een van de beste. Fantastisch. Dat is echt tof, ja. YouTube. Heb je geen pik gemaakt? Nee. Gast. Hoe vaak maak jij foto's van je poep?
We gaan naar de Echt volgende altijd. track. Next. Volgende Lang- onderwerp. Oké, hier ben ik... Please. Wat hebben Ja, wij? deze ben ik echt wel benieuwd naar Long Way to Calabasas. Dat is wel een beetje een interlude of zo. Ja, deze had hij ook... Meekregen. Hoe lang is deze? Ja, interlude. Die zijn niet zo lang volgens mij. Long Hallo. Way to Calabas. 1 minuut 40, ja. Deze is meer een interlude inderdaad. Maar deze had hij dus zeg maar op zijn andere Ja. Instagram-account gezet. Die was echt kut, toch? Maar ik vond het wel top. Oké, we gaan zitten aan. Ja, ik ben benieuwd om. Hij is hier meer op die singings. Mike T heeft ook nog productie op dit Op album. dit nummer. Met nee, dit niet. Dat hoor je wel als hij voor de Dit is echt... Die TikTok is Ja. I didn't feel in love, I ain't having this. Zo, snap op het einde. Ja, ik heb Oh. het idee dat hij dus transitioned in het volgende track. Maar ik vond het wel top. Space. Ik heb dus de leak hiervan gezien en die klonk iets meer De akoestisch. leak of de snippet. De snippet. Akoestisch, bro. Ja. Dus dat vond ik wel... Ik vond Dat is deze... een beetje akoestisch. Ja, maar het is gewoon... Het begin klonk echt als zo'n 2020 TikTok sound. Het gewoon zijn. tuk sound. Echt verschrikkelijk. Maar het is wel prima op zich. Ik moest echt denken aan, ik weet niet of we het James Blake of zo hebben. Ja. Moest ik daar... Ik vind het album met Lil Yachty dus echt fantastisch. Oh ja, die zie ik alleen maar in LP-winkels en zo. Maar echt- ik heb die eigenlijk nooit geluisterd. Echt prima. Die kwam uit toen wij naar Travis gingen. Weet niet. Travis. Oké, we gaan nu naar... over Travis Even gesproken. kijken of het een ding is, een transition. Ja, gaan we zo even terug. Ja. Maar dit is dus Ja. Rosary, Featuring featuring The Flame. Travis Scott. Die kennen we eigenlijk. Er staat nu niks. Dat was Rosary. Rosary. Met Dus we... Flame. Ik had het gevoel dat vorig jaar een beetje stil jaar was voor Travis Scott qua releases. Jackboys is toch released? Oh ja, Jackboys, kut, sorry. Ja, Kut album. Ja, dat vond ik echt kut album. Ja, ik ook. Ja, er zaten een paar mee. Ja, tot highlights, maar ook heel los. Hey. Nou, 1 banger. 2 No bangers. comments. En Champagne en VK. Champagne en VK en Kick 2000 Excursion. 2 bangers. Kick out. Nee, geen banger. Was het niet het ene? Welk liedje was dat? Waar ze echt... Maar Kick-Out is die met 21 Savage. oh, dat is echt zonde van zijn. Maar dat jullie zeggen dat... Ik vind dat geen red flag, die 20 van... Wel, vind ik wel. Nou ja. Maar ja, dit was wel prima. Ja, ik vond het echt... Weezy ik denk dat deze production. wel kan... Prima nummertje. Ja. Wel prima. Prima nummertje. Wel prima. Ja, echt wel. Maar Dit gaat wel... Wij komen dit jaar een Travis Scott album weer uit. Of hij zou weer... Ja, maar ik ben dus bang dat dat ook echt heel kut gaat zijn. Ja? Nou, Kerel is ondertussen al 40, dus Echt? Er zijn zo unk. hij is echt wel... Oh, heb je trouwens gezien? Pusha T heeft kinderen gedrukt, hè? Ja, want hij staat Ja, in de Epstein en Jay-Z trouwens. ook. Ze Ja. zitten in de Epstein. Ja, Jay-Z had ik wel verwacht. Hij gaat samen Ja, oké. met met Tiddy, dus... we gaan dus weer met een liedje, met een feature. All the Things featuring Tizo Touchdown. Oh ja, Tizo Tizo Touchdown. Touchdown. Ik hou van Tizo Touch, ja. Ja. Touchdown. Had het goede op Logic en op Ja. Master Utopia ook. Ik vind hem echt top op Utopia. Ja. Ah, hierna is het even nummer, ja. Huh? Callback. Ja, dit is die concertnummer, toch? Ja. Nou, Tizo Touchdown. Ja, best leuk. eigenlijk. Ja, ik weet niet. Tizo wel... Voelde heel anders dan ik Ja. had gehoord. Ja, een hele andere- Lovesick. En Ja, op, niet echt wat je zou dat is verwachten meer- van Tizo. Ja. Tizo is meer een zanger. Zo niet wat ik zo net. Tizo is meer een zanger. Ja. En die zo hebben we niet. Ik ook niet zo persoonlijk. Ik mag wel lekker op zo. Ja, Ja, het is wel prima weer. Ja. Mooi. top. Callback, die is toch echt heel veel gespeeld op Ja, concerten en zo. Ja, echt ik ook heb hier 2 zo'n keer per twijfels show. over. Ik weet niet wat ik hiervan moet vinden. Ik hoop dat deze... Ja, ik heb er zin in. Ik ben benieuwd. Ja, is raar, want deze hebben we eigenlijk al live gezien. Ja. Ik heb mensen horen zeggen dat hij echt Vrij, niet disappoint. hele... Wat is het beste nummer ooit? Nee, disappoint juist. Ja, ik weet niet. Ik heb deze gehoord, maar iedereen zegt dat hij top was. Maar ik had gewoon, ja... Ja, Ik callback. voel me niet slecht, vrees. Maar, start maar. Ja, ik ben goed verbaasd. Ja. Ik ben goed verbaasd. Goed mijn verbaasd? expectaties- Goed Hey, verbaasd. het duurde wat kort in mijn... Ja, hij was al wat kort, maar... Ik vond het top. Nou, Ja, wel prima. een dingetje bijgemogen, wat mensen. Ja, dus jij zei hij had nog een keer dat Ja, refreintje ja, mogen doen. hij had nog Ja. wel iets langer gemogen als het aan mij ligt. Maar Hij was wel prima. Ik vond het leuk. hè? Ja, je zou anders zeggen dan Ja. prima, goed en disappointed. Nee. Oh. Flitsen met de film. Ja, want ik vind het wel prima. Ik ben niet flabbergasted of zo. Boah, ik vond dat zo'n enge film vroeger, hè? Het regent houtballen. Houtballen. Wat? Jeetje. Hoe bedoel je? Ja, maar ik had oprecht medelijden met die guy. Zo van, ja, die heeft gewoon van die schoenen die jij niet uit kan doen. Ik dacht, Die schoenen! maar dat is toch zo zielig?
Ja. En Don's muziek is altijd een beetje dansbaar. Maar ik heb nooit alsof Je hebt, het hele goede muziek is of zo. Dat vind ik niet. je hebt voor No Idea heb je zo'n Jersey Club variant. Dat is wel echt voor echt zo'n club. Ja, Maar ik weet niet, ik vond dan welk nummer was dat? Oeps. Dat met die Rema. ja die. Dat vind ik wel echt zo'n clubnummer. Ja, Dat zou ik gewoon Ja, wel... maar in Don Frankrijk. kan wel echt bangers maken, dat niet. Dus, Ja. maar jij snapt het gewoon niet, denk ik. Nee, maar zelfs met Future, die vind ik ook overrated. Purple Rain. Dan moet je, En gewoon de hele artiest Future. dan moet je echt niet tegen allemaal tegen. Crazy! Oh. Of ik like that wel Song of the Year uit. Ja, Get Out man. Je moet Percocet en Stripper Joint, die is goed. Van Stripper Tiesto. Joint. Thinking Space 2. Nee, Is die dat is... een, Kap met die handreling. is dat een Geometry Dash reference? Kom maar door. Percocet en Tuition. Ja, we gaan gewoon door. Weet je wat me nu pas opvalt? Daar is die teken. Waarvan wel iets leuks. Ik moet echt synthesizer Laatste. worden. Ja, ik ga niet nog een keer doen. Ik doe niet nog een keer. Yes. Wel, Ik vond het lekker. duurde wat relaxed. lang. Dit duurt wel lang inderdaad. Ik vond- Maar dit is kan je zo wel lekker- ook weer zo'n... ja, dit is zo'n Zo'n wat? Lekker relaxed nummer. zo'n relax nummer. Relax. Dit was... Ik ben me echt heel even de zanger van Korn. Geen zorgen. Ik moet echt synthesizer worden. Je wordt gewoon een... Fuck it, ik word synthesizer. Gewoon in Teun moest even pinkelen, dus... Limburg. Ja. Ja. Oké. Maar we are back. Enkele. Is dat Limburg? Nou, we gaan gelijk Waren door. bij K9? We gaan naar K9 featuring Sababi. En ik had net eventjes... Hello! Wat was Opnieuw. het Star Wars? Toen was er rumor trouwens dat de Don Toliver en Sa Baby zouden gaan toeren samen. Nou, je bent nu vervelend, dus dan moet ik het opnieuw doen. Oh. We gaan nu door... hoe heet die guy? Teun Sababi. moest even... Ik denk dat Sa Baby heet. Teun, nee, jij, we gaan over jou. Teun moest even plassen. Maar we gaan nu naar K9 featuring Sababy. En bro! featuring... Ik ga dit ook zo omgeknipt. Nee, niet doen. Dat is ook vervelend voor de kijker. Wat een kutwoord. K9 featuring Sababy. En ik had net even... Nee, maar nu doe je het echt expres. Doe me niet met je telefoon. Ik wil nog iets zeggen, dat snap je toch ook wel niet. Ik zeg niet wat je nou wou zeggen. Nee, Teun moest even pinkelen. Winkelen. Wat een kutwoord is Nou, dat. Teun moest even plassen, maar we gaan nu door. We gaan naar K9 featuring Sababy. En ik had net even MFU van Yeet opgezet, want die featured ook Sababy. Dus Sababy. We moeten trouwens wel weer even op één lijn, want anders zijn Nou, we zitten op één lijn. Het gelijk je wel. sorry. Doe maar. Allemaal op één lijn. K9. Zo een beetje een Star Wars as intro. Oh, Oh. dat is... Is dat zwak? ja. Maar ja, Sababy. Zorg heeft een feature op deze. Dat is crazy. Wallahi. Ik vond de outro wel vet. Ik vond het hele nummer vet. Deze staat in mijn playlist. Dat is niet een blaf, toch? Jullie ook een hond? Of was ik de enigste? Ik hoorde geen hond Ik hoor. hoorde wel een hond. K9 heeft ook het nummer. Ja, dat is Wat is Ja, dat? een K9. politiehond, toch? Oh. Ja, een K9 is volgens mij over het algemeen een hondenterm, maar in de politie hebben ze daar K9 van gemaakt en dat is dan zeg maar een politiehond. Oké. Buiten de singles is dit het tweede nummer van het hele album die in de playlist staat. Echt? En wat was de eerste? Ik zet gewoon heel het De album intro. op. Behalve dan de dingen. De intro ook niet? Jawel, die wel. En dan deze. Zo, en ook niet callback. Nee. Crazy. Ja, ik zet alles in mijn playlist. Misschien Haal ik callback. uit. Oké, we gaan naar... Excavator. Excavator. Goed English. Pepijn, waar je nou Excavator gaan zeggen? Nee. Maar Ik hoorde je wel. ja, Excalibur. omdat ik weet niet wat het was. Kan jij... Oké. Een excavator, dat is een graafmachine. Ja, dat snap ik wel. Maar ik weet niet wat hij zei omdat het zo slecht Engels was. Net zoals brand en zwaar. Ja. Nou, doe maar. Daar gaan we. Zit wat type shit achter de beat. Ja, die is wel leuk. Excavator is ook echt top. Ik vond het ook wel... Ik had het niet verwacht, maar ik vond het wel grappig dat stuk. Dat ik denk zo... Ja, ja. Er zit ook Langzaam. wel een switch in, Ja, of zo. ja. Wel hard. Maar ik vind het wel leuk dat je Penny X, dat is echt gewoon futuristische beats, vind ik wel.
En Ja. ook de speciale... Maar jij zei ook gelijk, het is een Yeet beat. En toen keek ik op production credits en dat was Benny X. Ja, die doet vaak inderdaad voor Yeet. Altijd, bijna. Een van zijn main producers. Ook een Nederlander was ook een main producer voor Yeet. Echt? Ik weet even niet zijn naam. Oh, dat heb ik gezien inderdaad op Ja. TikTok. Maar ja, Excavator banger. Ja, leuk. Alles op het internet staat dus echt. joh. Goeie source, net zoals Facebook. Gemstomme. Wikipedia. Gemstone. Gemstone. Oké, gezellig. Geen features of iets? Geen features, ook geen, Camelot. ook geen bekende Wat doen we producer. dan ook eigenlijk? Zitten we niet Ik denk langzaam nog aan vier. Ja, we zitten echt op 3/4 al. Nou, doe. Nog een paar. Ja. Virina. Daar gaan we. Gezellig. Fuck. Holy 4x4. Nee, ik vind echt... Deze vond ik echt... Beetje Italiaanse maffia beat. Ja, wat een song, man. Ja, Zat hier niet, was die schreeuw niet gewoon die bever? Ik weet niet of jullie die kennen. Dit is echt een prime meme uit 2016. Het zou goed kunnen. Iets korter gemaakt. Ja, weet je. Wel een banger, man. Echt een banger. Dat begin ook. Ik vind het echt top, Tom. Die drop was echt vet. Ik vind het echt top. Als je zo zit. Oké, wat hebben we hier nou? Opzet? Hoe? Opzitten. Afzet. Oh, die was al eerder... dat Oh, is de het al van. Opposites. Van Slapeloze Nacht. Gezellig. Die inderdaad. Die Broodje gaat ook een bron. nieuw album droppen. Ja. Die zijn ook aan het teasen. Ja, klopt. Broodje van Ja. vlees. Broodje. Oké, ik ga hem... Opzet. Deze had hij al volgens mij... Was... Why you got something against me? Cool, spannend. Hype toch? Oh, Ik vond deze niet heel dat persoonlijk. is ook niet zo. Dat is wel leuk. Oh, ik vond het wel top. Maar jij vindt alles van Don. Maar Teun, jij bent gewoon de top one glazer ooit. Nee, gewoon nee, van nee, Don Toll. maar ik had deze al eerder gehoord. Hij vindt dat paars album niet top. Van, Chopped en slop, dat vind ik... Wat is dat? dat vind ik echt niet fijn. Wat is dat? Ja, dat is echt... Dat is Waarom echt, niet? echt, Ik zou je zo het echt opzetten. slecht. Het is echt schaamteloos dat het überhaupt een LP is van gemaakt. Chopped en slop? Ja, echt. maar Don is ook wel goed goed chopped. Echt muziek. Nee, Wat een naam. Man. Zeg maar Heaven or Hell en dan gewoon... Hij van Hell is sowieso niet zo goed. Jawel. Nee, echt, nee. Nee, je moet zeggen... Een van de beste albums ooit gemaakt. Spaceships is echt bottom, maar voor de rest echt top. Spaceships met Shaq West. Ik ben sowieso niet zo'n groot Shaq West fan. Ik ook niet. Maar, Hij heeft één goed nummer. Ja, van Mo Bamba. Ik weet Is niet dat wie een die soort van Yeah, I'm Shaq West and I'm getting really rich. Die ken je wel hoor, gewoon zei. Mo, ja, ik weet niet. Ik ben niet zo... Nou, hij heeft niet zo'n hele bekende. Dit is een van de bekendste nummers van hip-hop gewoon. Oh, dit ken ik. Ja, tuurlijk. Oh, Bitch! Die heb je live gezien bij DJ Mustard. Echt? Ja. Mustard. Nou kom. Ja, toen ging hij weg. TMU. Turn me up. Oh, it's so young. Oh, it's so young. TMU. Waiting for the phone. Oh, it's so young. TMU, ja, Holy Forgettable. Oh, leuk. Maar ik kwam op een gegeven moment wel achter dat de team Turn Me Up betekende. Ja. Daar kwam ik op een gegeven moment... Ja, dat heeft hij misschien wel 1000 keer gezegd. ja, hij Ik heeft heb wel het wel door. door. Ja. Ja, Ja, het was wel prima weer. Die sample was wel cool. Gezellig. ja leuk geprobeerd. Muziek. Truly music. Pleasure. Ene laatste track. Pleasure's mine. Go. Ik wil echt een Smell Bezzo album of zo. No one told you lies. Van de Sef. Ja. Ik vond het leuk. Dit was vet. Ik hou echt van chopped vocals, dus ik vind het heerlijk. Chopped Slot. Of wat was het? Chopped Ja, de en productie was echt wel goed. beste album ooit. Ja. Oké, laatste track zijn we er. Hallo, heb je haast of zo? Flitsgast. Time out. Even... Tranquilo. Nee, ik vond deze echt vet, want het was het enige dat hij gewoon aan het zingen was. En toen met zijn stem was echt Ja, vet. ik was echt aan het wachten. Ik had wel een beetje richting het einde van het albumliedje verwacht, zeg maar. Een beetje wat rustiger. Maar op een Deze was ook best wel Hij rustig. was aan het begin rustig. Nou, ik vond hem op het einde ook rustig op een snelle manier of zo Ja. was het. Ja, Crazy. kan dat? Ja, dat kan wel. Teun, je moet echt naar de kapper. Ja, dat weet ik. Ik vind het niet, toch? Ik ben nog aan het twijfelen of ik ga. Ik vind het ook goed nu. Wanneer kan? Oké, we gaan nu naar... Kaal Wel, gaan. jij hebt overigens ook echt een vogelnest. Ja. Ja, ik weet het. Ik weet niet wat ik kan Voor doen. de audioluisteraars van deze podcast. Joe of the Vocal Nest. Heb je wel eens Wat een is dit dan Heb je hier? wel eens een vogelnest Nou ja. gezien? Stel dat voor op Joel's hoofd en dat is hoe het eruit ziet. Oké, we gaan naar Sweet Home, laatste track. Sweet Mike Home. Dean Production. Sweet Home. Ja, Mike Dean had hier. Ja, Mike Dean Ja, Production. De grandpa achter de Sins. Ja, hij heeft echt voor heel veel groepen. Hij is ook de Hij heeft Hij heeft heel heel veel... veel met Kanye gewerkt, heel veel met The Weeknd, heel veel met Travis, heel veel met
Nou, Playboy Cardi. Hij is de god van de synthesizer. Oké. Hij is heel oud, heeft heel veel haar en rookt heel veel wiet. Dat is een- Ja, beetje de alchemist. en hij is heel wit. Plank. Ja, hij wordt er meteen aan. Ja. Texas are so long. Gaaf. Maar maakt niet uit. Oké, nou. Ja, vet nummer. Echt vet nummer. Ja, Dit is vet. top. Ja. Die gaat ook de playlist in. Ik hou helemaal met die happy vibe. Dit is een beetje happy vibe. Gezellige afsluiting. Een goede synth. Ja. Nou, Mike Dean heeft weer gekookt. Shout-out, wat was het? Mike Dean. Mike Dean. Unk. Shout-out Ungebro. Gratis. Zeker. Hij is bijna 60 volgens mij zelf. Oude pro. Ouder. Wat vinden we van dit album, jongens? Ja, Ja, ik ga niet één zeggen, woord maar prima. Ja, toch wel een beetje disappoint. Ja, toch? Ik vind het... Ik vind het goed. Oké. Ja, maar het zat echt heel veel filler. Echt, toen ik- Voor mijn gevoel heel veel filler Het tracks. was allemaal een beetje geblend, had ik die. Ja. Welke, op een schaal van 1 tot 10? Gaan we dat nu al doen? We gaan het Nu Even Teuner, even zijn mening. Ja. Nou ja, ik heb natuurlijk een natural bias. Ik vind sowieso zijn muziek leuk. Ja. Ik genoten van. Ik heb lekker achterover gezeten en geluisterd. En het was heerlijk. Wat? Was het heerlijk? Ik vond het lekker. Ik zou het ook gewoon aan kunnen zetten. Ja, Maar niet uit ja. wat ik aan het doen ben. Er zitten echt wel... Heb je al de plaat gepreorderd? Of? Nee, zeker niet. Ik had het geprobeerd en ik zag 40 euro verzendkosten. Dat kan me ballen likken. Oké. Ik haal hem wel een keer in de winkel. Ja, vet. Ja, House Psycho heb ik nog nooit in de winkel gezien. Nee, Ik wel, een paar keer. Maar ik heb eigenlijk al twee van mijn Don Toliver platen heb ik online besteld. Nou, de rest En allemaal. eentje heb ik... Ja, heb sommige... je alles? Ja, die mogelijk zijn heb ik. Ja. Ik kijk altijd op Discogs, man. Die shit is echt handig. Ja. Oké, we beginnen bij Ozaga. Nee, Jawel. ik luister geen hiphop. Ja. Hoe moet ik mijn cijfer baseren als dit het allereerste is wat ik Ja, maar je moet gewoon een cijfer. Van dit album. Van dit album? Ja. 5,5. Net Net te voldoende, ja. Mooi. Ik vond het gezellig. Ik 7, 8, zoiets. Ik geniet ervan, maar ja, het is natuurlijk... Kan altijd nog groeien, hè. Dat is... Nee, ik Ik vond moet er nog even settelen. Moet nog even settelen. Nou, ik ga even kijken naar die tracklist nog een keer. Maar ik zit nu te neigen naar de 6,8 of zo. Oh, je gaat echt op die decimalen. 6,5 ik. 6,8 of 6,7. No pun intended. Kun je er 6,7. gewoon een 6, 8 van maken of zo? Rond hem dan af naar een 7. Nee, dat vind ik vind geen 7. 6,6. Want ik vind 6,8 eigenlijk te hoog en 6,7 dat is weer kut. En dan 6,6 noemen we dus. Oké, 6,6. Oké. En jij Joel? Overall, Een 6. 6,5. Overall, we're pretty good on the board. Ja, behalve Toyn, die vindt het weer fantastisch. Ja, ik heb genoten. Ja, mooi toch? toch? Daar doen we het voor Ja. de fans. Outro zoals- doen. Ik ga alvast, dan heb ik... Oké, ik ben alvast weg. Ciao. We zijn er doen. Joel was als een soort van huilende baby die zijn zin niet kreeg en besloot weg te lopen van de scène. Een beetje als de Lego-aflevering in Parijs. En doe Het het. is niet halverwege ging slapen. Dus Teun, dankjewel dat je hier was. Ik vond het Tot de gezellig. volgende keer. Tot de volgende keer. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Dankjewel voor het aanhoren van ons waarschijnlijk muzikaal incorrecte gezeik. En dan zien we jullie graag in de volgende aflevering. Dit is geen podcast, dit is geen podcast plugged in, dit is geen podcast on tour. Ga je mee naar...